waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Een nieuwe dag bij de zomer van ZVL, dus ook een nieuwe plaats. We zijn vandaag in Breskens en ik sta vandaag op een boot, dat kan ook bijna niet anders. Een boot van de KNRM in dit geval. Dat wij gaan praten met Tess en Anne en die zijn al jaren betrokken bij deze reddingsmaatschappij. Ja, ik vond het altijd heel interessant als ze dan voorbij varen. En toen dacht ik van ja, zo 1 en 1 wordt 2. En toen ben ik eigenlijk altijd gebleven bij de oefeningen. Want je mag pas opstapper worden als je 18 bent. En ik was toen de tijd was ik 14. Dus toen ben ik 4 jaar gebleven. En toen ik 18 was, opstapper geworden. En bij jou ook al zo van jongs af aan? Nee, bij mij iets korter geleden. Ik ben via de strandwacht eigenlijk bijgekomen omdat ik iemand kende van de KNRM. En die zei dat is ook wel voor jou. Dus zo ben ik erbij gekomen. Toch blijven plakken en nu voor het leven lang verkocht? Ja, eigenlijk wel. As long I'm not dreaming, 'cause I don't know when the morning dawns again. En van een reddingsboot gaan we naar de visserijboten. Want Ronald Ribbe is onze volgende gast en die weet daar alles van. Hij heeft daar jarenlang zelf op gewerkt en nu maakt hij ze na. Hoeveel werk zit hier nou in? Hier zit 2,5 jaar werken. 2,5 jaar, ja. Dat is wel echt, ja, qua uren, dat kan je waarschijnlijk haast niet tellen. Nee. Als je dit per uur moet tellen, gewoon elke dag een beetje. Ja. En ik ben voor mijn werk een week weg en een week thuis. Dus de week thuis kwam alles op tafel. Ja. En dat liet ik dan gewoon liggen om de volgende dag weer verder te kunnen met wat dan ook. Maar dit is werken met plezier, kan ik me zo voorstellen. Jazeker, ja. Daar komt, ik kom er een beetje in tot rust. En prutsen aan dingetjes. En als het dan een keer niet lukt, dan maak je het gewoon overnieuw. Ja. En dan heb je uiteindelijk dit als prachtig eindresultaat. Ja, dankjewel. As long I'm not dreaming. Ja, we gaan de topografische kennis hier in Breskens ook weer testen vandaag. En dan heb ik deze mevrouw voor mevrouw. Waar zijn wij nu? In Breskens? Ja, en waar ligt dat op deze kaart? Hier. Kijk, in één keer goed. Maandag zijn wij in Lamswaarde. Kunt u dat ook aanwijzen? Geen idee. Lamswaarde. Ik zou de andere kant op gaan. Nog verder? Nog? Hier? Ja, dan iets naar boven. Nee, dat is de overkant. Nee, ik ga het aan. We zijn hier. Dat is. Lamswaarde daar. Ja, Oké. Lamswaarde. Nou, Nooit van gehoord. weet u dat nu ook weer? De uitzending hier vanuit Breskens zit er alweer op voor vandaag. Het was toch ook weer een hele gezellige dag. Dat kon ook bijna niet anders natuurlijk, want de visserijfeesten staan voor de deur. Dan gaan we maandag er ook weer een hele gezellige dag van maken. Vanuit Lamswaarde dan. En dat kunt u natuurlijk ook weer gewoon beluisteren vanaf 9 uur tot 12 uur live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.